doen een kroon nummer na wat sabaku. Andrei baka auto. Maar ten aanzien van de kwestie sabaku hebben we nu al beslist dat alle personen, en de personen kunnen zijn natuurlijke personen of rechtspersonen, die percelen gehad hebben in strijd met procedures, dat we die allemaal gaan intrekken. Maar alle personen en rechtspersonen die meer dan één perceel gehad hebben, al is dat conform de regels en procedures geweest, meer dan één, dat we die anderen gaan intrekken en aan andere personen gaan geven. Personen die dringend en lange tijd wachten op een stukje perceel. Dat we hun die percelen allemaal gaan geven, daar is er een listing. Waarom moeten jullie 3 en 4 erven nemen? Er zijn zoveel mensen hier die jaris willen hebben. Zet hem maar konen aan wat jaris, jongen. Het tweede wat we beslist hebben, namelijk dat op 26 juli aanstaande, dit was al gepland, zullen starten met de toewijzing van percelen naar de meer dan 70.000 mensen die zich hadden laten registreren voor perceel aanvraag. Of het nou gegaan is via het digitaal systeem, of het gegaan is via DC-structuren of andere structuren, de start. Er is voorbereiding al getroffen, de gronden zijn al geïdentificeerd, de gronden zouden allemaal verder uitgetekend worden naar grootte van 500 vierkante meter voor bebouwing en bewoning. De aanvragers zijn bekend en we zullen 26 juli starten met de verdeling van deze gronden alvast op papier, totdat u zelf zult merken, namelijk dat wij dat ook in de praktijk gaan geven aan al deze personen. Biggie draaien, botto broertje. We varen 100 km per uur tegen de muur. 100% we naar Panje. Heb je een draaien stuur? Wat voor Biggie probleem? Een ander besluit dat we genomen hebben in de regeringstop is namelijk evaluatie van de regering. En daar hebben we alvast beslist dat binnen een week, dus na zondag binnen een week, de politieke partijen alle voorstellen hebben moeten gepresenteerd voor wat betreft aanpassing binnen de regering op basis van reshuffling of op basis van mutaties. En dat zal ook plaatsvinden. Abonneer mijn voetbal, lady Leon Brunswijk, Malti Sartu, dan gaan de Alade Trafukawa, Andrei Baka! Ook ten aanzien van RVC's, dat er evaluatie komt en alle personen die dubbele functies hebben, dat we daar ook maatregelen gaan treffen. Lek van de man bij actiebouw, dan paamonide, paamonide. Voor wat betreft corruptieaanpak, daar hebben we beslist dat we alle corruptiezaken die zich manifesteren binnen de regering, binnen overheidsinstanties, dat een hoge prioriteit zal krijgen. Dat is al een hoge prioriteit, maar soms blijven zaken liggen op lager niveau. Dat alle zaken aangepakt moeten worden. En wij gaan in overleg met het Openbare Ministerie komende week. We gaan in overleg en waarbij wij als regering ook het Openbare Ministerie gaan vragen dat we graag willen dat al die corruptiezaken met een hoge prioriteit daar ook binnen het Openbaar Ministerie aangepakt worden. Dit was de opdracht die ik gegeven heb toen ik aantrad als president 2 jaar geleden. Er zou een speciaal platform komen voor aanpak van corruptie. Er zou een speciale aanklager aangewezen worden. We hebben uitbreiding gepleegd van het Openbaar Ministerie met meer dan 100% vervolgingsambtenaren. Dus nu gaan we vragen, nog een keer, dat we graag zien dat met hoge prioriteit alle corruptiezaken aangepakt gaan worden. De stroom en de brandstofprijs staat er maar voor hoog. Er komt een ander beleid met betrekking tot de brandstof. Op basis van een systeem wat we genoemd hebben, Olimoni, is een kaartsysteem. Het besluit is genomen afgelopen woensdag in de regeringsraad dat medio augustus dit systeem operationeel zal moeten zijn. En het is in eerste instantie bedoeld voor subsidie naar een bepaalde doelgroep. Met name gaat het dan om de benzine. En dat zal in pilot nu gaan, dus een proefperiode van een week of anderhalf. Dat zal gelden voor in principe alle gezinnen die een auto hebben, dus ongeacht hun inkomensniveau. Maar zo'n constructie, wanneer dit systeem functioneert, dan kan dat worden uitgebreid naar andere vormen van ondersteuning. Dan kan het gaan om voedselvoorziening, dan kan het gaan om medicatie, het kan ook zijn met betrekking tot energietarieven en andere dienstverlening. Natuurlijk, met
Arjen afvallen. Maar volgens dat je Leo Brunswijk heeft te veel visie. Maar vanaf Tamara, we komen voor zijn. We hebben de actie van de vicepresident gezien. Concreet, bent u bereid de First Lady te halen uit de Raad van Commissaris van Staatsolie? Want dat is een eis vanuit de samenleving. Bent u, concreet hoor, bereid dat te doen? Voor wat betreft de participatie van First Lady in RVC Staatsolie, ik heb al net aangegeven, we zijn bereid over alles te praten. Je moet ook rekening houden met statutaire bepalingen. Je moet ook rekening houden met functioneren van iedere betrokkenen. Wij gaan rationeel handelen. We gaan handelen op basis van evaluatie. En als mocht blijken namelijk dat er sprake is van dysfunctioneren of wat dan ook. Aan de andere kant moet je ook met betrokkenen overleg gaan. En dat overleg wordt ook gevoerd. We zitten niet als dictators hier om te beslissen over andere mensen. Het gaat om parastatale bedrijven die oil en gas hebben, die aangestuurd moeten worden door besturen. Je kan niet een bestuur daar gaan verlammen. Je moet op een gegeven moment goede tijdsafspraak maken als personen gaan terugtreden met een achtnemen van de statutaire bepalingen. Dus dat is wat we gisteren hebben afgesproken. Dat gaat ook voor alle andere functionarissen in RVC's, oké? Oké. We want Sami precies. Sami moest doen. En we beheren de met een hardstekker. Even hardstekker die er voor wie? En wie gaat overnemen? En wat gaat er gebeuren met het land? Is dat wat we willen? Chaos en akkoorderen? Er moet geen bestuur zijn in het land. Mensen die eerder bestuursverantwoordelijkheid gehad hebben, die hebben dit land kapot gemaakt. Die hebben het land vernietigd. Geef nu een kans voor herstelling. En dat willen we doen met goede communicatie, met meer betrokkenheid. Ja, we moeten meer betrokkenheid hebben. Ja, we moeten meer communiceren en we gaan daar verbeteringen brengen. Dus nogmaals, we gaan in ieder geval die gevoelens die er zijn heel serieus nemen en die problemen ook oplossen.